Hoog boven de wolken is het heel stil. Hier hoor je alleen het gekraak van de gletsjer. Bunny Konijn is vrolijk aan het spelen naast het water. Help, roept ze opeens. Peter, Bob, mijn lieve eendje drijft weg. Haar broers pakken meteen hun boot. Snel, anders zien we haar nooit meer terug. De gletsjer, een grote rivier van ijs. Heel hard hoor je de gletsjer kraken. De gletsjer. In het grote bos gaat de konijnenboot heel snel. Familie Vos, hebben jullie ons bad-eendje voorbij zien drijven? Maar zo gemakkelijk vind je een eendje niet in dit wilde water, toch? De rivier slingert verder door het groene dal. Het water is hier gelukkig wat kalmer. Meneer Boer, hebt u een klein eendje voorbij zien komen? De boer schudt zijn hoofd. Misschien hebben de paarden of koeien haar gezien. De rivier slingert. De rivier maakt allemaal bochten. Hij slingert. De kronkelende rivier komt uit in een enorm meer. O, mijn lieve eendje, hoe vinden we je hier? Vraagt Bunny bezorgd. Ligt eendje op het strand? Of zwemt ze tussen de zeilboten? Heeft Finny Vos haar tussen het riet gezien? Het riet. Langs het water staat heel hoog gras met pluimen. Dat is riet, het riet. Hé, wat is dat? Waarom gaat de boot opeens zo snel? Een waterval. Houd je goed vast, konijntjes. Maar waar zou eentje in deze machtige wolk van water kunnen zijn? Water stroomt heel hard naar beneden, de berg af. Dit is een waterval. Het water gaat heel hard naar beneden. De waterval. Is het feest in de stad? Bunny duikt het water in, want daar moet eentje ergens zijn. Kijk daar, bij die speelboot. Of bij de eenhoorn, of naast het vlot. Het vlot. Een eenvoudige, zelfgemaakte boot. Het vlot. De rivier wordt breder. Hebben die stalen monsters eentje opgegeten? Wat gebeurt er hier toch? Bunny zoekt hoog en Bunny zoekt laag, maar haar bad eendje vindt ze niet. Het begint te regenen. Wauw, wat een prachtig doolhof van water en groen. Lieve eendjes, kunnen jullie ons helpen? We zijn ons bad-eendje kwijt. Niets gezien, kwak, kwak, helaas. Help, onze bal ligt in het water, roepen de voetballers aan de kant. De konijntjes schieten te hulp, maar eentje hebben ze nog niet gevonden. Waar is ze toch tussen al deze mooie tulpen? De molen draait rond. Aan de wieken van de molen hangen slingers met vlaggetjes. De molen heeft 4 wieken. De konijnenboot komt bij de haven. Wat is het te druk? Pas op, roept Bob. Een container vol bad-eendjes plonst het water in. Die lijken allemaal op eendje. Maar welke is de echte?
De container, een grote ijzeren bak waar spullen in zitten. In de haven zie je allemaal grote schepen met containers. Die brengen spullen uit alle landen van de wereld. De containers hebben allemaal verschillende kleuren. De golven spoelen aan op het strand. Bunny klimt de vuurtoren in en roept van boven: "Ja, daar is ze! Eentje drijft de zee op! Kom op, konijntjes, er is geen tijd te verliezen." De vuurtoren, een hoge toren met een lamp bovenin. Dan kunnen alle boten zien waar ze heen moeten varen als het donker is in de nacht. De vuurtoren. De zee is heerlijk kalm. Eentje dobbert rustig op en neer. Eindelijk kan Bunny haar eentje pakken. "Lieve eentje, wat heb ik je gemist? Waar was je toch al die tijd? Gaan we nu weer naar huis of gaan we verder op avontuur?" De reis is hoog in de bergen begonnen, bij een gletsjer, een rivier van ijs. Met een kronkelende rivier stroomt het eendje naar beneden. De rivier heeft allemaal bochten en slingert door het bos. Daarna komt de rivier bij een waterval. Het water stroomt heel hard de berg af. Bij de waterval gaan ze knoerthard naar beneden. De rivier wordt breder en de rivier wordt rustiger. De rivier stroomt langs een dorpje, langs een stad, door allemaal industrie met fabrieken en komt dan in een heel rustig landschap, een doolhof van water. De rivier stroomt in Nederland langs de tulpenvelden, langs de molens, door de haven. In de haven zie je grote containers, bakken met spullen erin en grote schepen. Het eendje vaart door naar zee. Aan zee is een vuurtoren en hier zwemt het eendje de zee op. En daar vinden we het eendje weer terug.